Zonder die man had ik hier niet zo gezeten als ik hier nu zit. En die heeft mij in laten zien dat het leven doorgaat en als je er nog iets van wil maken, moet je het zelf doen. Mijn naam is Rob Blom. Ik ben intussen bijna 64. Ik ben geboren in Amsterdam. Ik doe dit werk, ik ben nu schoenmaker, al reeds sinds 1978. Dus goed gerekend 47 jaar. Ik heb een scheiding meegemaakt in 2000. Daarna heb ik een vrouw uit Spanje ontmoet. En daar ben ik 13 jaar bij geweest en toen is ze plotseling overleden. Eigenlijk binnen 4 weken. Ze had last, we gingen naar een gynaecoloog en 4 weken later was ze weg. Nee, ik had nergens plezier meer in. Nee. En ik ben ook heel eerlijk hoor, dit is een kooppand. Was dit een huurpand geweest, dan had ik destijds de sleutel ingeleverd, was ik gestopt. Want toen had ik nergens zin meer in. Ik had ook niet eens zin meer om te leven. Want wat voor nut heeft het om zonder haar verder te gaan? En ja goed, ik had geen keus, want dit pand moest betaald worden. Dus ja, dan ga je maar door. Vroeger heb ik heel veel gedart. En een vrouw uit ons dartteam, dat was een vriendin van mij geworden, die heeft 2,5 jaar lang eigenlijk hier de zaak draaiende gehouden, terwijl ik compleet niet goed in mijn vel zat. Zij deed de klanten, ze deed wat stikwerkjes. Dat wat er overbleef, dat deed ik met behulp van een collega van mij uit Sneek. Die kwam dan 1 of 2 middagen in de week om dat af te maken wat niet uit mijn handen kwam. In dwang van mijn verzekering ben ik in therapie gegaan. Therapie gehad bij een psychiater uit Sneek. En dat heeft mij enorm geholpen. Zonder die man had ik hier niet zo gezeten als ik hier nu zit. En die heeft mij in laten zien dat het leven doorgaat en als je er nog iets van wil maken, moet je het zelf doen. En daar heeft hij helemaal gelijk in gehad. En ja goed, het is nu 10 jaar geleden. Ik heb al 8 jaar weer een leuke vriendin en dat gaat hartstikke goed. Gaat ook goed met mijn kinderen, gaat goed met mijn kleinkinderen. Zij is intussen oma geworden, dus het leven gaat door. En ja, het was niet makkelijk, maar ja, intussen heb ik gewoon weer heel erg veel plezier in mijn werk. En ja, nogmaals, het leven gaat door.